Welkom bij een nieuwe aflevering van Scheldemondig, het programma over mensen met een passie in Zeeuws-Vlaanderen. Naast mij aan tafel heb ik hier John Bolsius. En we gaan het hebben over het Leeltheater bij hem. Welkom John. Goeiedag, Angela. Hoi. John, jij bent vrijwilliger bij het Leeltheater. Waarom ben je dat gaan doen? Het Ledeltheater was in de tijd toen ik het Ledeltheater leerde kennen in ieder geval, gebeurde eigenlijk niet veel. Eerlijk gezegd, ik liep er een jaartje al gewoon langs en had nog ineens in de gaten dat het een theater was. Totdat ik eens een keer goed ging kijken en eens binnen ging kijken. En toen zag ik dat het zo'n fantastisch mooi theater is. Dat is echt ongelooflijk. In Nederland vind je er zo niet veel meer. Geen of niet veel meer. En toen begon het bij mij te kriebelen, omdat ik toch al van oudsher wel met iets met theater heb. En heb ik gevraagd aan het toenmalige nieuwe bestuur van het Ledeltheater of dat ik hun zou kunnen helpen ergens mee. En van lieverlee, na een jaartje of zo, zijn we tot de slotsom gekomen van, nou ja, dus dat ik best heel veel voor het theater zou kunnen doen, omdat de loop naar het theater er helemaal uit was. Ja, dus het was eigenlijk gewoon van helemaal niks naar hetgeen wat er nu is. Ja, en dat is wel heel erg leuk. En maar ja, daar heeft wel een lange tijd overheen gegaan. Zelf ben ik er nou ongeveer 20 jaar bij betrokken. En wat heb je dan gedaan ervoor allemaal? Proberen het interessant te maken voor de mensen. Dus kijken van wat vinden de mensen hier uit de omgeving. Want het is een theater voor deze omgeving natuurlijk. Het is niet voor het theater voor het hele land. Wat vinden ze hier eigenlijk leuk om naartoe te gaan? En ook proberen een zeer gevarieerd aanbod te creëren. En ook de voorzieningen een beetje goed te laten zijn. Heel vroeger hadden we maar 1 damestoilet en 1 herentoilet. Of nee, 2 herentoiletten en 1 damestoilet. En de dames kennende is dat een scheve verhouding. Dus die zijn nou aangepast in ieder geval. We hebben nu 4 damestoiletten en 2 herentoiletten. En een minder valide toilet. Oh, kijk eens aan. Maar je bent dus daar gewoon begonnen. En hoe startte dat zich? Ging alles een beetje van een leien dakje? Of, Nee, het was zeker geen leien dakje. Ik weet nog dat ik kritiek kreeg, omdat ik in het begin schreef ik alle punten op die niet goed waren aan het theater. En dat waren er best wel heel veel. Ja. En daar kreeg ik dan kritiek op, want dan zei men van ja, maar je kijkt alleen maar wat er niet goed gaat. Ik zeg, nou vertel mij dan dat het wel goed gaat. Maar dan komt men dan ook weer niet dus. Ja. En als je van niets begint, dan is het heel erg makkelijk om van niets iets te maken. In ieder geval. Ja, dat het nu zo goed gaat met theater, heeft ook een hele lange tijd overheen gegaan, zoals ik al zei. Ja, en dan, ja nu, hoeveel vrijwilligers zijn er dan nu? Nu hebben we ongeveer 30 vrijwilligers, maar je kunt eigenlijk nooit vrijwilligers te veel hebben. Want het theater, wij hebben bijna geen betaalde krachten erin. Daar hebben we gewoon geen geld voor. Nee. Onze subsidies. De gemeente geeft wel behoorlijk wat subsidie, maar in verhouding, landelijk gezien, is dat toch heel erg weinig. Dus we moeten gewoon met heel veel vrijwilligers werken. En techniek hebben we zelf niet in huis, dus dat moeten we elke keer inhuren. En ook dat kost weer geld natuurlijk, maar is nog altijd goedkoper als dat je een vaste technicus hebt. Ja, dat natuurlijk, dat snap ik. Maar dus qua techniek, kijk voor een productie, net zoals dat we de afgelopen productie hadden van een tribute van Tina Turner, dan heb je bijvoorbeeld 5 techniekmensen nodig. Oh, dat zijn er veel. Dat zijn er veel en die moeten dus om 1 uur 's middags beginnen voor de show die om 8 uur begint. En die gaan dus 's avonds pas om 1 uur gaan ze naar huis toe. Is er zoveel voorbereiding voor nodig? Er is heel veel voorbereiding over. Het lijkt allemaal als de mensen komen van, goh, dit is leuk plaatje, dat staat er, maar er is echt heel veel werk aan om een goede productie te zetten. Hetzelfde als bij televisie, er is ook heel veel werk aan. Maar dan staat het op theater en dan gebeurt het live. Ja, dat is inderdaad waar. En dan, het theater, dat zit, in de afgelopen 20 jaar is er natuurlijk heel veel veranderd, ook voor jou. En zijn je bezigheden dan ook veranderd? Mijn bezigheden zijn zeker veranderd, gelukkig maar, want in het begin moest ik echt alles alleen doen. En dat is bijna een onmogelijke taak. Ik heb zelfs nog techniek gedaan. Oh. Dus op een gegeven moment moet je techniek doen, reclame, PR, algemene organisatie, programmering, noem maar op.
Dat is een beetje veel. En gelukkig zijn we nu op een punt dat Justina algemeen coördinator is. En die houdt zich voornamelijk bezig met het reilen en zeilen van het theater. Dus zorgen dat er voldoende vrijwilligers ingedeeld zijn. Zorgen dat er voldoende drank is. Hè, ja. Dat iedereen lekker zijn drankje kan krijgen in de pauzes en achteraf. En dat soort zaken. En ik zorg eigenlijk meer voor, kijk eigenlijk meer of dat er geld binnenkomt. Dat is ook belangrijk. En zorgen voor de programmering, voor de film en voor het theater. Dus jij zorgt wel gewoon zelf wat er in het theater komt? Ja, dat wel. We hebben wel eens eerder met programmaraden gewerkt. Maar dat bleek eigenlijk dus dat het in het begin iedereen heel fanatiek werd. Maar dat na 4, 5 keer zwakte dat toch heel erg af. En dat komt natuurlijk omdat een heleboel mensen hele goede en heel leuke ideeën hebben. Maar aan elk idee zit een kostenplaatje en we kunnen gewoon niet veel betalen. Dus ik weet zelf hoeveel dat ik uit kan geven in het ledentheater. En dan maak ik een schatting van, nou, voor zoveel mensen vinden deze productie leuk. Dus we hebben zoveel inkomsten. En dan vind ik nog altijd dat we zo laag mogelijk qua toegangsprijs moeten zitten. Want als je bijvoorbeeld bij ons, net zoals Tina Turner, moest je bij ons €20 voor betalen. Maar als je naar elders in het land kijkt, moet je er €28 voor betalen. Dat is toch een behoorlijk prijsverschil. Ja. Maar ik wil het zo laagdrempelig mogelijk houden, dat het voor elke portemonnee eigenlijk wel toegankelijk is. In ieder geval, ja, daar ben ik zo'n beetje mee bezig, met heel die programmering. En dan, ja, ik weet, nou, ik heb zoveel budget. Nou, dat zijn grote producties, die zijn duur, die zijn wat goedkoper. En zo probeer je een beetje uit te rekenen van, nou, zoveel verlies mogen we lijden. Ja. Want winst maken op theatervoorstellingen, dat gaat nooit lukken. Nee, gaat dat niet? Nee, met dit theater niet, omdat we maar 400 stoelen hebben. Het is niet voor niks dat er in de landen grote theaters verschijnen. Want elke stoel is geld. En met de bewonersaantallen die we hier in Zeeuws-Vlaanderen kennen, zeker in het West-Vlaamse gedeelte, en met de 400 stoeltjes, nou, dan kun je niet zo ver. Ik bedoel, Tineke Schouten bijvoorbeeld, dat is een productie, als je die over 800 stoelen verdeelt, dan kun je daar een redelijke prijs voor vragen. Als je het over 400 stoelen verdeelt, ja, dan moet ik al het dubbele gaan vragen. En dan zitten we al ongeveer op €45 voor een kaartje. En dat vind ik belachelijk duur. Dat is inderdaad best wel duur. Ja. Nee, dat valt te begrijpen. En dat is best moeilijk dan om dan de prijs zo laag mogelijk te houden. Inderdaad. Dat is heel moeilijk, want meestal als je... Ik speel met de gedachte om ook de gemeente eens een keer de prijzen te laten zien van de artiesten. Nou, dan kom je vaak niet onder de €8.000. Zijn ze zo duur tegenwoordig? Die zijn echt heel duur. En ze worden steeds duurder en duurder. Zit er ook een reden achter dan, dat ook voor hun de prijzen duurder Omdat de artiest die gewild is, die wil in een paar jaar tijd toch zoveel mogelijk geld binnenhalen. Ja. En dan heb je al natuurlijk de grotere theaters waar meer geld kunnen verdienen. En wij met 400 stoeltjes moeten vaak gewoon een garantiebedrag betalen van, nou, ik moet minimaal dat geld binnen hebben. En, ja, en over de charge, over de winstmarge, daar kunnen we een beetje over soebatten. En gelukkig ken ik in de loop der jaren een hele hoop artiesten, persoonlijk. En ook een heleboel impresariaten. En benadruk ik op mensen persoonlijk, artiesten persoonlijk, ga naar ze toe, ga hem uit eten en dergelijke. En zo komen we vaak tot een deeltje. Dus dat het voor het Ledeltheater toch ook wel aantrekkelijk is. Dat is ook wel een leuke kant eigenlijk aan. Dat is een hele leuke kant, alleen we moeten altijd heel ver reizen. Maar ja, het Ledeltheater, waarom heb je dan eigenlijk nog na 20 jaar nog steeds die passie ervoor om dit te blijven doen? Omdat ik weet dat het Ledeltheater met de huidige centen die we krijgen gewoon geen betaalde kracht neer kunnen zetten. En ik geloof niet dat er iemand is die zich daar gratis voor in wil zetten, zoveel tijd. Want er zit wel heel veel uurtjes in. Hoeveel uur ben je ervoor bezig? Ik ben gemiddeld nu zo'n 60 uur per week bezig. 60? 60. Oeh. Maar het is veel en veel meer geweest, dus nu is het een beetje rustige tijd. Oh, dus nu zeg maar, is het voor jouw idee part-time? Ja. Heb je daar zelf geen probleem mee gehad dan? Ik heb er geen probleem mee. Nee, ik vind het zo leuk om te zien dat de mensen die niet geïnteresseerd waren in theater, dat die in de loop der jaren dan wel komen en ook heel enthousiast zijn. En ook regelmatig terugkomen. Als ik dan zie hoeveel Belgen dat er komen, ik zie dat er zelfs uit het oostelijk deel een heleboel mensen hierheen komen. Gewoon omdat het een gezellige ambiance is.
het theater. En een leuke programmering. Nou ja, nou, dat is mijn betaling en daar doe je het voor. Ja, het is natuurlijk een groot compliment als ze overal naartoe komen. Ja, en het is ook heel leuk dat artiesten, met Paul de Munnik hebben we dat toen gezien, dat hij landelijk zegt dus dat wij wel een heel erg leuk theater zijn. Eigenlijk het leukste theater van Nederland. Ja, dat zijn leuke complimenten. En daar doe je het dan voor. Zeker. En dan, ja, toeristen heb je dan ook hier in het Ledeltheater? Of zie je die gewoon niet? Toeristen hebben wel een theater, alleen je hebt natuurlijk met toeristen die zijn in het zomerseizoen en theater is altijd een winterseizoen. Dat begint eind september tot ongeveer april, want laten we wel wezen, als de zon gaat schijnen, wil de Zeeuw-Vlaming, maar ook de toerist, die wil liever naar het strand en de zee. Ja, dat is waar. En niet binnen zitten. Binnen in het donker. Binnen in het donker. En als je wel een hele bekende artiest hebt, dan wil men nog wel zeggen van oké, ja, dan gaan we dan wel naartoe. Maar als je dus een wat minder bekende artiest neerzet, dan gaat men dan buiten die tijden echt niet meer naartoe. Ja, maar dan, ja, 60... Maar toeristen, sorry, want Ja. dat was jouw vraag, toerisme. Ja. Ja, die krijgen we wel, zeker in het zomerseizoen, want dan draaien we een heleboel films. In de winter draaien we wat minder films, dan proberen we de kwalitatieve film te draaien. En zomers draaien we wat meer commerciële films. En die filmhuisfilms die blijven natuurlijk ook draaien. Maar ja, dan kun je meerdere films op een dag draaien. En wat zijn de filmhuisfilms? Filmhuisfilms zijn de betere kwalitatieve films. Dus met een diepgang erin. Dus niet alleen pief paf poef, James Bond, maar nee, gewoon waar gevoel achter zit, waar een ziekte achter zit. Of in ieder geval waar een heel verhaal achter zit. Oh, okay. Maar dat is dus niet voor het grote publiek. Maar gelukkig hebben we dan hier in Zeeuw-Vlaanderen wel genoeg publiek voor. Oh, dat is niet overal dus? Dat is niet overal. Bioscopen die moeten vaak vechten om mensen binnen te krijgen. En ik moet zeggen, hier valt het heel erg mee. Nou, dat is een voordeel. Nu draaien we natuurlijk een wat meer commerciëlere film, Weg voor jou. Maar ja, dat is logisch, want dat is in deze streek opgenomen. Dus die blijven we voorlopig tot eind november draaien. Ja, maar dat is, iedereen is er fan van of niet inderdaad. Ja, nou ja, het is natuurlijk een heel leuke film. Het is goed dat de streek eens een keer gepromoot wordt. Ja, op deze manier wel. Ja. Ja. En dan, ja, het Ledeltheater, je bent dus 60 uur zeg maar een beetje op een week mee bezig. Ja, minimaal. En ja, maar in die 60 uur, wat doe je dan? Wat doe ik dan? Ik hou me bezig met een heleboel programma's bekijken. Maar ik doe ook de site bijhouden. En ook Facebookpagina bijhouden. Vergelijken, cijfertjes vergelijken. Van die producties liepen die afgelopen 20 jaar zo goed en die andere lopen wat minder. En daar heeft men totaal geen belangstelling voor. En vroeger durfde ik nog wel een voorstelling te boeken. Bijvoorbeeld Pip Upton, dat is een Engelstalige monoloog. En dan dacht ik in mijn enthousiasme van, nou ja goed, dat is toch leuk om dat hier neer te zetten. Maar ja, als je dan ziet dat er maar 15 man op afkomen, ja, dan is dat een beetje toch te weinig voor toch een duurdere artiest. Want dan is het eigenlijk geld weggooien en dat is jammer. Maar ik zou wel zover willen zijn dat we dat soort producties weer wel terug kunnen zetten. Ja. Want het zijn hele mooie producties. Echt de moeite waard. Gewoon omdat je wilt dat die er gewoon op staan en dat dan de interesse Dus dat je aanbod gewoon goed is. Kijk, want ook die 15 mensen die dan niet naar de populaire programma's gaan, die hebben ook recht om naar het theater te gaan. Absoluut. Dus die moeten ook een kans krijgen. Het gaat er gewoon om dat je een breed scala hebt. Een heel breed publiek moeten we nodig hebben. Dus qua toneel moet je dus toneel met een inhoud programmeren, maar ook gewoon theater van de lach bijvoorbeeld. Want lachen is altijd gezond. Absoluut. Trouwens, theater gaan is gezond. Is bewezen. Ja? Ja. En dan het Ledeltheater, hoe lang bestaat het Ledeltheater zelf? Het Ledeltheater dit Ledeltheater is gebouwd als gebouw in 1956. Het Ledeltheater op zich bestaat al vele jaren. In de oorlog is het beursgebouw platgegooid waar het Ledeltheater in zat. Toen is er een noodgebouw opgericht, wat ongeveer ligt achter de burcht, zeg maar. Ja? Zo'n beetje die buurt. Ja. En na de oorlog in 1956, toen
ja, de stad weer een beetje opgebouwd was, toen heeft het gemeentebestuur ervoor gekozen om ook het theater weer gelukkig neer te zetten. Wat een centrale functie voor heel de streek zou moeten hebben, maar daar heeft men zich een heel klein beetje op verkeken. Ja. Want kijk, als je een toneelvereniging hebt die in een dorp repeteert het hele jaar en daar verteert, die wil dan ook die toneelvoorstelling gewoon in dat dorp houden natuurlijk. Ja. Ja. Dus daar is het theater dan minder in gegaan. Voor de bioscoop blijft het natuurlijk wel. Dat was wel super voor heel de streek. Dus het heeft altijd wel een dubbelfunctie gehad en dat is wel fijn. Ja, want wat voel jij er zelf voor? Dat het echt gewoon het enige theater van West-Vlaanderen is? Het enige. Ja. Ja, en het beste theater van Zeeuws-Vlaanderen, durf ik te zeggen. Maar ja, kijk, als dat ook al verdwijnt, dan verdwijnt hier al zo heel gek veel. Ja. En ook al verdwijnen de mensen hier dan wel, maar dat theater, voor die mensen die er dan blijven, die moeten gewoon blijven bestaan. De voorzieningen moeten blijven. De voorzieningen moeten absoluut blijven bestaan. Ja. Ja. Ja, heel duidelijk. Dank je. Heb je zelf nog dingen die je graag zou willen melden, zeggen? Nou, ik kan eigenlijk iedereen aanraden om gewoon naar het theater te gaan. Dat is heel belangrijk. Ik bedoel, achter dat kastje kijken of op zo'n laptopje of weet ik veel wat allemaal niet is, of nog veel kleiner tegenwoordig. Mm-hmm. Dat is leuk, want anders zou het niet een heleboel mensen doen. Maar als je naar het theater gaat, beleef je het toch heel anders. Dat is heel intensief. Ik had laatst bijvoorbeeld had ik een mevrouwtje en die had ik een tijd niet meer in het theater gezien. Mm-hmm. En toen vroeg ik van ja, gewoon lang niet meer gezien. Wat, is het niet interessant meer of zo? Ja, dat is interessant, maar mijn moeder is ziek en gescheiden en mijn vader pas overleden en zo. Dus mijn hoofd staat er echt niet uit. Toen heb ik gezegd, nou juist dan, als je je echt zo miserabel voelt, dan moet je naar het theater gaan. En dat heeft ze gedaan. En sindsdien is ze weer volop klant, want ze zegt ook van ja, nou het is gewoon geweldig. In die tijd dat ik daar gezeten heb, al mijn sores kwijt. Ik ben gewoon puur met theater bezig geweest. Ik heb me rot gelachen, ondanks mijn ellende. Ja, en dat zijn leuke dingen. En daar moet iedereen het voor doen. Vergeet nou eens eventjes die alledaagse dingen. Kijk, achter die laptop en achter je mobieltje, daar kun je heel de dag nog. Maar gun je eigen lichaam gewoon heel eventjes ontspanning, gewoon even ertussenuit. Waarom alleen maar sporten? Ik bedoel, ook theater hoort erbij. Ja, de cultuur. De cultuur hoort er zeer zeker bij. Nou, dankjewel. Ik vond het heel helder. En het is wel zeker belangrijk inderdaad. Ontspanning en rust. En dan vooral met een glimlach terug naar buiten komen. Ja, inderdaad. Ik wil je heel hartelijk bedanken voor dit gesprek. Heel graag gedaan. Dankjewel. Ik wil hierbij deze aflevering afsluiten. Ik wil heel graag bedanken voor dat jullie wilden kijken. En tot de volgende keer.